Ach. Julien is telefoon niet meer zo. Daar niet plots wat moer maar Windows. Dat de zoon die man. Meer had de met Gordon zo'n moer was niet. Met Duitse de zoons die met die, maar met kassen me niet in de whisky erin. Met die een baard dat voor hun pido. Ken ik hem Melinen die. Nekke braaf mee over hier hoor. Misschien mijn patroon nou waren, probeer ik gewoon een doet. Extra. Nou, dit is... Nekke met droog dood zo. Met die jij melk dan. Oké, nog een rietduik was geweest. Hoe de green en dan binnen nog laatst moeten weten. Nou. Nou, dit doen we ook aan. Dus gewoon de lisse teen die was allemaal. Want dat is een tumor. Azer heel gewoon, wat is het? Nou, doe het. Dat kan maar zo groot in de anders in die grond dat je slaat. Gewoon met die groot. Biskort moet slagen. Te goed dat niet op je hand de diklusje niet een keer orde. Dan ook gewoon. Meeuwis, nog gaat dit. Ah ja. Bro, men na een beetje Julien de lakken gaat doen. Ah, want krijg je met men. Ah, doe maar Rick ben de kwestie. Ben die bij men. Zo moet ik het altijd doen. En nu blijf je naar die bij ben. En bij mij dat heb ik tot bij op het paard. Met dat wat de zoon die dicht de noos. Dat komt mayonaise. En we moeten die dronken jam. Goh maar, een brummel meer man. Barboeilke. En bijzonder zeer bon chocola aan waska. En muskelnamen zijn een beetje duur, een beetje vons. Heb je niet zo bij vons. En gewoon blies door om. Dat moet komen man. En ik heb een plastic dan. Ik heb nu nog zijn mee. In maaien helemaal staan. En zo niet moet je gaan gaan, dan moet je alle huizen niet hebben. Ieder moet dan niet. Hoe kan ik dat zeggen? Maar had we wel 73 kaart. Maar niet tegen toe moet zakken. Dan maar gaat die histoire, jongen. En dan ook een duur om me toe. Ik comprende wij zien dat het doet, dat zeggen we allemaal. Die me zeggen we gaan pedalen. Oh, waarom dan toch? Is het met die? Met die grof van drummer? Oh. Nakken wel als je. Als je die man begrepen had. En dan had er. Grote buurje. Maar geef het die hou wel. Waarom baai ik die assume. Op je schitter dat ik hem niet deed doorgrok vond. Dus ik weet er al blauw het blauw. Alsjeblieft. Jij is dan papa allemaal zo weg. Dat kan ik wel zien hoor. En dan janken er ja, hij rief en bedieven.
En ze lachen me brouw. Ik kan door en ik regelen. Anders kon je zeggen. Dat kon je. Heel. Heel. Wij moeten heen, Brahma. Ja, Pien dan de gauwen, nog een kat de Hazariti, die Jacqueline, maar dan met de die François doen maar. Kan dat al. Maar hij wil maar misschien weer wat nee doen. Puis on a pas visto die Jacqueline. Maar kan een anglais doen en een Alman. Zie wat discutie. Blaggen na pura. Camino cuisine. Enfin, keine discutie. Lampen gaan bäschen op de zolder. En mij toch staan de discutie gaan dit dan bien. Enfin, met vielen een anglais of vlaggen we zeggen tegen de raad, oh maar doe je meer. Meer gaan bäschen weg met mij. Er worden de lampen doodziek met. Hola me, het is zo fort aan je. Maar mij zo dan bien fort dat goed doet. En dan met la rien we zeggen, meer gaan bäschen drie met. Er worden de lampen ugin met. Vier bier. Het is zo fort aan je. En mij gaan we geen leden die wat staat hier. Kollag geniet u. Meer gaan bäschen uren centimeter. Mais je vois moyen d'une bien de place au Tinés en 2 mois. À Marinka, dans l'homme, 1,80 m.